het wel. Laat je voor, Arno. Heb jij een positie? Hier. Heb jij een positie, Jeroen? Komt die andere al bijgetrokken? Nou, dan gaan jullie nu weg dan. Hier, we liggen nu. 450 meter, vanaf dat punt waar je nu bent. Kom maar. Goedemiddag bij de fjouwer van het IFK's kampioenschap Scoot Siciliën. Je hoort op een slettermar en dat werd eruit Jojem. Mijn naam is Koos Willing en we zullen muziekje. Ik tegeer mooi Elke Dijkstra. Hij had het Omroep Friesland er nu weer aan, dus Elke, daar best er klaar voor, hè? We zijn er helemaal klaar voor. Prachtige omstandigheden op het wetterrek. We gaan erom vregen. We gaan erom vregen en eindelijk. Dit zijn wat eerlijkere omstandigheden. Een mooie oostenwind en hij is een krachtje of 3 fjouwer. Ja, dat zijn super omstandigheden en de 10 minuten schot is al west en we zijn hartstikke voor het 4 minuten schot. Wat is het mooi dat we lang om letten een keer wien gaan. We weten het al jaren. Sneun, de opening van de IFK's op Hielpen. Daar ging het terug. Toen waaide dat het rikken en de wegen de baren geweldig heeg op Iselmar. Nou, en dan moet nooit wie gaan. Mandy, Starem, Dreuwen, Juster, Heeg, Dreuwen. Trouwens, over Heegsprutsen, we kennen er nog wel even over haar, want daar komen dan wel op de app en op de site van de IFK's de uitslagen. Maar er zijn ook al protesten, hè? En de protesten zijn wel inzien, maar de uitspraak van de protestcommissie had er net west van Juster. Nee, het wie Juster natuurlijk omdat we oren haast letter wierden, wie het net meer of wie het haast net meer te dwaan om alle uitspraken te behandelen, wie we nou haast juggen. Dan letten we even op om de 4 minuten zijn je het haast omheeg. Dan moeten we even goed klokken mooi. De schutter staat klaar en daar is het 4 minuten schot. Ik heb nou even het lijkt weer een gatebaan die stuurboord om had onder vlaggen te zien. Dat is een op- en delbaan. Ja. Nou ja. Het zit er bij mij in de gate, maar het is een op- en delbaan inderdaad. Maar de finish van Juster. Ja, de eerste fjouwer 5 kwam nog redelijk ongeschonden over de lijn heen. Maar daarachter wie het een chaos van je welste. Het wie leek de massastart van de autocross in Hollandwol. Iedereen zit bij elkaar op en botste bij elkaar op. En nou, zelden... Zo is Juster, dit ga ik nooit samen maken. Dit heb ik nog nooit samen mooi maken. Nee, want in de regel leidt het veld naar wat wie een goede oorloere ziel leidt al Safir uit elkaar en een brede finishlijn. Maar ja, het wie als in de start, dan weet je het. Hè, dan zit je nog bij elkaar, dan zie je elkaar op. Maar op een finish is dat haast nog nooit gebeurd. Nee, een wonderbaarlijke laatste 4 minuten van de wedstrijd dus Juster op Heeg. Op de Hegemermar. Nou ja, de uitkomst ervan. Dus je moet de slag om de eer houden, want Marijn Alsthoorn, om er een voorbeeld te nemen, die had hem zelf weer omlutsen. Die heeft een protest aan de broek kregen. Maar dat protest, dat moet het dan behandelen worden. En we hadden juist gewoon over, wat weet ik alweer, de man die het op een verkeerde vak, op een verkeerde grutzuil, tenminste wat het keurt wie je in het romlezen hier ziet zijn broersma. En daar is nog geen duidelijkheid over kwam. Dat wordt iedereen van deze middag komt het al je naar moeten ta. En dat betekent dat er nou wel eens wat verroringen in de tussen staan. Ik zal dus de tweede wedstrijd dus. Nou, we moeten 4 wedstrijden zielen, dan telt het al je mooi. We loeken net het meeste resultaat aan, want we moeten eerst maar de zien hoe 4 dat we komen. Maar deze serie, want vanmorgen liep het alweer wat minder maar de win. En boven dat zullen we nog in Hellimatte. En daar had ik nog geen besluit aan. Nee, dat zal er binnen alle klassen hebben een wedstrijd mis. Dus en die zal ik nooit op een dag in willen kennen. Wil ze ik nog wel even de winnaars van de B-klasse nemen kennen. Op plak 1 in de B-klasse is Ulbe Zwaar geworden, maar de Waaksdom
Op het tweede plak is eindigde de signalier. En nummer 3 wie de jonge Jan van Vonger Talsma. In de C-klasse wie de uitslag op nummer 1 de Ale uit Heeg. En de Uterstreet van Huisman van de Galemadammen. En op het tweede plakje de Stad Dokkum uit Dokkum. En voor de klassement betekent dat u de street dat die wordt de tweede onder leiding gaat. 4,9 punten. De Ale. Die trouwens een paar man van boord zetten waren. Hè? En toch in, hè? Ja. Misschien is het een gewichtsbesparing geweest. 6,9 op het tweede plak. En de Raderhoek van Simon Kalsbeek staat in de tussenstand op het tweede plak. Gauw de B-klasse er even bij pakken. De winnaar van Joert, Ulbeswagen dus. Maar de Waaksdom gaat onder leiding. En die had al een mooi gatje. Maar Rijn Jonker, Erik Jonker moet ik zeggen, de jonge Rijn. En maar Jilles Bandstra van de Lonneke, maar die had beide Santje-punten. En de Waaksdom, Ulbeswagen had 8,9. En dan zullen we je gelijk in de start alweer dat soort opzichtje. De KL Marijn Alsthoorn beziekt de Makkemers boven de indering toe te drukken. Kan hij dan nog weer op tijd onder die boei terug? Dan moet de camera nog even wat verder naar voren varen, maar die kan er net bij komen. Het lijkt het wel dat de boei die moet er nog achterlezen dat hij dan gelijk al aan de verkeerde kant van de boeideel gaat. Of kan hij nog bij tijd zakje om onder die boei heen te komen? De Japaner hingen er net in de gewoon. Vanmiddag hebben we wel tijd. Nee, Dus- de Japaner honger al in. Ja, Oh, honger wel in. de honger wel in. Ja, dit doen ze eigenlijk wel standaardje bij die IFK's. Want die boetenomregeling is ook een veiligheid voor startskip en skippers. Dat wil ze binnen de minuut zitten voor het startschot. En dan ben er ik al een peer heel dicht op de lijn. We zien je onder de onderste boei, de achterste keven. Der, ja, die zit daar achter nog een beetje. Het is vrij onduidelijk. De jonge Jasper luidt al heel vier naar voren. Ze kennen nog een ietsje terug. Dat verdeelt alles zich aardig weer door de lijn. En ze matten alweer wat vallen. We zitten op minder dan 15 seconden. Marijn Alsthoorn lijkt het hier een mooie vrije positie te hebben. En daar is het startschot. En we jaren weer geen toeter of horen. En het blijkt dat iedereen goed voor het is. En gelijk al mooi voor het jaren. Makkem en Marijn Alsthoorn zitten hier gelijk al mooi te startblokken. Heeg waai. Ik de Uten thuis komt hier heel mooi waai. Kiest hij ervoor om gelijk hoe start te gaan. Ja, die draait gelijk voort. Dus hij toch mooi boven de oren laai. Ken die op die toestag. De snitsers, de ongeveerders van het klassement op stuit. Wel wat letter voort, maar wel heel mooi heeg. Krijgen we door Arnold Venema, Marcel en Rust, SN in het Grutzeil. En dat is het toch Krees, mooi de start. Is Ben het? het? Ja, nee, zeker. Geen valse startnota. Dat is vooral maar het lichte waar. Dan wil je nog wel eens wat te betieten doorheen het drillen. Maar deze komen mooi heeg voort. Wils ik de eeltje al kiest voor een stuurboordslag. Liek als de Makkemers. En dan eens even zien, want er onderin startte de jonge Jasper. Die maken de slag helemaal onderin. En de KL Marijn Alsthoorn helemaal bovenin. Dan ben wij benijd wat een goede eind van de baan weer. Dan kun je nog zo volle verstaan van scootjesielen of zielen in het algemeen. Maar staat er nog hier, hè? In de kiest een hele andere richting. Als het op het wetter best, want wij zitten achter een monitor, maar als het op het wetter best, kerst dan zien van dat is het beste. Of Dan kerst voor de wedstrijd dan ziels die baan wat af, want het is die startlijn die met heeks op een wien lezen, Ja. dan is hij goed. En dan haal je de scoort wat in de midden, of je ziet hem beide keer heeg on en dan zie je wel welke kant krijgt een beetje voordeliger of minder voordelig luidt. Daar komt nog wel een oorfactor bij.
Door ervaring weet je vaak hoe de wien op een bepaald mar zit. Dan bij een wal langs loekt die vaak wat meer. Daar ken je wat heger voort. Nou, we sjuggen die slag de uit een thuismaatje. Die kiest ervoor om heger naar die wal te gaan. En die beziekt daar gewoon een aantal graden. Die hoopt er een aantal graden heger te kennen dan onderin. En dat is een stukje ervaring. In vergelijking met Juster, hè, de gate, de op-en-delbaan. Dan zei ik al dat bij de Vargeul dat hij een betere slag als de wal op Ja, daar bij de wal loekt hij dan ik, bij de geul loekt hij dan ik weer wat. En hier zeggen we even, krijgt u het beeld waai. Wietse Heerskop, die ik een hele mooie start lieken te hebben. Hoe komt die daar waai? Zwarte Wief, Juster, een runner-up. Kwam van behoorlijk uit de midden, toch mooi naar voren daar. Een tweede plakje hier in Juster ook. Ja. Wietse Heerskop. Nee, dit is Sikke. Die had het pompenbladje. Die komt hier ik wel redelijk uit die startblokken waai. Nou ja, Juster hier we dan Arend Wisse de Boer als winnaar. Dit Vlienier, dus ik woon op de Hegemermar. En dat je zorgt naar de uitslag van Vlienier 2016 in die grote A-klasse. Dan woonde Wilde Wietse, maar Sikke Heerskop. Hij pakte in dat seizoen 1 keer de dijwinst. Dat deed er dus hier op de Slettemermar. Klaas Kupers, de kampioen van 2016, waard je tweede. En op de derde plak Vrouwtje Ozinga-Meijer, Marie-Jonge Jasper. Nou, dat is voor haar wel mooi wijzen, denk ik, want Marie-Jonge Jasper giet er dan net zo geweldig dit seizoen. Nee, die hebben even een goede dag nodig. Tony Brundel. Hoe stuurboord. Hoe stuurboord, kent er mooi voordeel. En dat is het Zwarte Wief. Waar die voordeel kent. Nee, dat is tot nota voor de jonge Jasper nog een teleurstellend kampioenschap. Maar het binnen wat blabberdagen west, zoals het heet. En als je dan 2 keer pech gaat, dan kun je samen zo'n uitslag krijgen. Om het sinds bleed wezen op het beter. Dat ze nou dit, ik is het bij mij maatje. Ja, nou had de skipper ik feeling hoe het helm houdt. Nou viel je wat je doggen. Dan kun je een slag maatje. En hier zullen we Arend Wisse de Boer, de winnaar van Juster. Net als eerste in elk geval bij de Wopperste Tonnen komt er ons het nou liegen, want hij mat al achter een aantal scootjes del. De KL. En Jestermar. We hebben nog net het totaaloverzicht. Maar liek je hier toch aardig uit de startblokken te komen. Gerard Adema, maar het dwarp Jestermar. Justerhuis, nou de laatste die het heel mooi en goed finishte op de 5e plek. En toen begon het gedonder op de finishline. Maar dat had West. Dus je nou naar de Slettemermar. Gerard Adema luidt wat heger als de Marijn Olsthoorn. Wilsde uit en thuis. Maar die betierde slag hoe stuurboord toch net echt een heel aan opschetten is. Want hij maakt nou al achter een soort scootjesdel. Sibo Siesling. Kan hij dan nog wat zien litten? Dat wilde wel graag. Hij zei verder dat het beter opging hier op de grote boord van je wordt racen. Ook maar een beetje knap voortkomen. Want ja, de start is natuurlijk wel een wezenlijk belangrijk onderdeel. Dat is een heel groot onderdeel van de wedstrijd. Want mooi zo'n grutskip ben je net samen in je voorbij. Als je wat in een lietse boord ziet zitten, ja, dan kun je eens even een slagje tussen terug. Dan hoef je mooi een oerstartmanoeuvre dan net in zijn volle te verliezen. Maar deze grote skippen verliezen seconden en seconden als ze oerstart gaan maken. Hoe komt de jonge Jasper uit? Die kan voor eerst, ja, gaat nou oerstart, liek het je toch aardig voor te komen, ja? Stuurboordronde, is dit dan de eerste heegste ton of laat je nog in onder? Ik neem aan dat dit de eerste heegste ton is. Ja, dit is wel de eerste, maar we hebben 12 van de G2 boeien. Maar ik neem aan dat dit hem is. Ja. Maar waarom gaat de Uten thuis dan nog een keer oestag?
Want die moet hem dan nog volle makkelijker bezielen kennen. Of hebben we er boven hier nog een? Nee, we moeten dit denk ik. Daar zullen we nog meer naar links matten. Ja, dan kan de jonge Jasper daar toch heel heeg opstekken. Hè? En dan is er iemand die daaronder de boei net berinnen kan en maar beter hoe stag in kan. Dat is zeker Heerskop, want die komt stuurwoord straks in de klem tussen al die scootjes. Ja, want er komt alweer in achter Tony Brundel. Maar de jonge Jasper liep het voor het eerst onbedriegen naar de eerste plak dat te zien. En dat doen ze heel knap. Want ze hebben geen meterke te volle maken. Want die skippen daarboven, die kennen haast mooi. Hele wien liep het wel overom om die boei heen. Vrouwtje Meijer, de Tjinwurg Ozinga, mag ik zeggen, is als eerste om de bovenste tonnen. En dat is voor hun een hele mooie opstekker. En daarachter had Sikke Heerskop, ja, die komt toch, die leidt op bakboord, dus die hoeft nou net meer te vrezen. Die is in het gat doken. Zij luidt er mooi uit, de jonge Jasper. Ja. Want dit hele veld, dat maakt nog om die tonnen heen. Hè. Het is er even spits worden. Adolf Venema. Misschien hebben we er nog tussen te zetten. Krijgt hij op die gang, komt hij er om die boei heen. Nou, draaien onder die turen, dat is, liek het mij heel lastig hier. Maar ze hadden gong nog. En voor het eerst liep het toch dat ze dat redden hier om die tonnen heen te komen. De Fok, ja, zie. Dat is een hele keurige manoeuvre van Arnold Venema. Een gewaagde manoeuvre. Maar dit ploegje zit heel dicht bij elkaar. En dan kom je nou wel om die boei heen, maar dan gaat alles hoe je heen. En dan is het maar hopen dat je nog boord om moet lezen bij het volgende merkteken. Wietse Heerskop beziekt het hetzelfde. Had die nog genoeg gong. Dat liep het wel heel dreig te worden, ja. Want voor de duidelijkheid, ze moeten de tonnen net eruit zien. En dat liet je ze nou vol? Of nou, we sjorren er nog steeds terug in. Ja. Nou. Dat wie heel krap, we koeren het gewoon net zien. Maar als hem net rekken had, dan wie het een kunstwerkje. En we sjorren ik al wat protestvlagen. Wietse Heerskop had jij er al een actiehamer in en daar hing het een rede protestvlagen. Bij wij ik benijd zien welk scootje dat is. En waar sluit je de riegen? Waar hebben we nog net gewoon? Hoe heet het? De Ora et Labora hebben we nog net gewoon. Die het in het begin zo mooi dier. En hebben we de drie gebroeders wel gewoon. Die zit ik in de achterruim, denk ik. De winnaar van Juster. De Ut en Thuis zit je erachter. Ja. Een hele grote middengroep. De wat Dat is loopt Tony Brundel. Die stiert ik nog mooi in het kampioenschap. Maar die... Daarvoor zit Makkem. Dit is ik weer. Ja, en draait deze hem daar dan tussen. Even zien waar dit is. Want dat is ik een linker manoeuvre. Wietse Heerskop, dacht ik. Nou, die had geen bruin scootje. Nee, daarachter. Oh, ken dit al eer. Dit is Jeroen de Vos met de eeltje. Die vindt Kreggenaar romte. Wils Wietse Heerskop. Der helemaal boeten de baan moest om. En daar, helemaal daarachteraan vinden we de Ora et Labora met Sietse Broersma. Maar Jirre kent nog een soort verhorie. En dan hebben we de laatste. Nou, ja, de winnaar van Juster helemaal achterom. Ja, Arend Wisse de Boer. Die had een hele minnenstart. Maar er is Joert een soort mogelijk. Een goeie wien.
En hij kiest ervoor om een slag helemaal naar bakboord te maken. Hele wien, vol power. En dan straks oerstuurboord te giek, volledig gijpen. Dat hiet een beetje voor de wien aankruisen. Dan maak je wel meer meters, maar je maakt je ik meer gong. Maar volgens mij is het ook wel logisch. Hè? Als je als laatste om de tonning in en je bent de juster, pak je de winst. Je moet nog wat muziekje nemen gewoon. Ja, dan als je laatste binnen ken je mat je wat extreems doen. Ja. En dat kan je soms heel goed uitpakken. Nog steeds zit er de fok vol. Wiels die oren al je maar een loer erin varen. We beginnen onderwijs naar de gate die in de richting van Balk leidt. Wat je hier op de achtergrond zeggen. En de gate nog maar eens een keer. Dat is het hek waar je terug in de maat twee boeien in je bakboord, stuurboord en maar je tussen terug. En je mag zelf kiezen welke boei je ronde. We hebben deze week nog net een horenbaan gehad, nevens mij. Nee. Het is alleen maar een op- en delbaan. Maar zit er duidelijke vaart die al op een op- en delbaan? Er zit een cruiserekken in natuurlijk. Dat wil je graag. Ja, je bent als je in hele wiens rak, als je een gewoon driehoek hebt, dus dan heb je een boei bezield en dan is het hele wien. Er kan ooit nooit wat gebeuren. En met zo'n verre wiens rak kan je altijd nog weer gewoon inhellen. Je zult toen aan het wissen, je kan kiezen helemaal de uiterste kant en alles en nog wat. Het dreeuwt ik vaak wat dichter bij elkaar, dus het veld bleef dichter bij elkaar. Ik vind het persoonlijk een hele mooie baan om altijd te zien. We hadden ik nog de driehoek en dan met de Olympische variant. Dat is dan een driehoekje varen en dan in een keer een hele wiense boei oerslaan. Ja. Nou, maar bij de SKS wordt gewoon soms wel de gewone driehoek. Vind je vaak is dat, zoals dat dan zo mooi heet, carouselziel. Ja. En het zangles. En het zangles, maar daar zit vaak, als die er goed in luistert, dan liep het er echt heel erg op een delbaan. Ja. De jonge Jasper, vrouwtje Ozinga, heeft al maar een behoorlijke voorsprong op Wai naar de eerste onderwiense boei. Zij had een heel mooi slagje gelijk maken vanuit die start Wai. Ja, toen was ik bang voor dat ze misschien te betiet weer, hè? Omdat ze dus... Ja, zij leiden zo over de lijn, we konden net de onderste boeisje in, maar zij siert op het schot al heel mooi op de lijn, op snelheid. En het is natuurlijk een razendsnel scootje, want Hoyt Siep is je natuurlijk al dat meer een 6 of zo vijf keer kampioen, 5 keer kampioen mooi West. En ik vrouwtje had er al heel vaak heel dichtje onder zitten. En wat zou het is mooi wezen om een eerste vrouwelijke skipper als kampioen in het scootjesiel te gaan. En het moet duidelijk wezen dat zij dit waar volle lever had als dat stille waar van de vak in de dagen. Ja, zij is daar net mooi gelok uitkwam. En het tolfde en ziende. Voor de vrouw die het vrienden hier trellewaard in de ijs staan. Even de spierbal beroeken. Wieger Kokken zit achterop. Dat is de adviseur. Is er nou 4 wat grootste pad van de meesten in de vloot nog? Of? Nou, Wieger ken ik nog dat hij een heel lief jonkje weer. Want hij weer de zoon van de oud-eigenaar van de Oude Zeug. Oké. Hein Kokken. En had er een Ranja jongen West bij die? Nee. Ik ben nog bemanningslid bij hun onboord geweest. Ja. En toen wie het toen kon er nog onder de geek trouw rennen. Ondertussen ken dat net meer. Nee. Dat scootjevier is duidelijk hengebleund. Ja, en zijn broer zit... Bart Kokken zit ik zie weer, daar had ik nog mijn ziel. Die weer toen skipper op de Oude Zeug. Die zit er nog aan boord.
Nou, kunnen we weer eens even zien hoe de uit de Varwiense rek komen. Hier, Sikke Heerskop, dat ik een hele mooie slag. Die komt er mooi bij. Wien we nog even benauwd dat hij voor een heel skip een weekend moest. Hij liet het hier het tweede plak in te nemen. Lucas Bauma zit er ik mooi bij. En het Zwarte Wief. Ja, Hofstee komen hier mooi al wat romte om deze boei heen. Walter de Vries. Op zijn thuiswetter zou ik eens een keer mooi wijzen voor hem. Om weer eens wat cent te litten. Marijn Alsthoorn. En hier hebben we alweer een tutje. Gele Tadema. Met voorrang Jan aan de Snitsers. En dat gaat nog maar krijg goed. Lid hij het gotje, want ja, zij kennen ertussen. En je probeert er nog een tussen te pikken. Ken dat? Snitsers horen het got dicht. Zij hebben geen voorrang. Ze matten erachter del. En is er dan nog genoeg romte? Ja, het kan al hier op de centimeter hier. Dit is Jeroen de Vos. Juster, ik heel ongelukkig bij de finish. Hij is er zelfs net eens helemaal trofest. En dan maakt dat reglementair. Je moet hem in een deel van het skip over de finish in. En daarna maak je er weer onder het zakje. Want dat liep even zo dat dat onreglementair weer. Maar hij is net eens met het hele skip door de finishlijn west. Hij was sexde. Ja. De jonge Jasper dus onder leiding van Sikke Heerschop. Maar de wilde Wietse. En het was bij de Boppenstatonnen. Dan moeten we dan maar eens even mooi schreeuwen. Dan is het denk ik een lietse skifting west. Ja. En dan hebben ze even een goed zien wat er in dit kruisrakbad is. Hier wappert nog steeds het protestvlaagje. En misschien kennen onze camerameesters eens even een vreesje waard is. Dan ben wij benijd nou. Het is mezelf hartstikke mooi om te zien goed. En op welk plakje Arend Wisse de Boer te lanen komt. Zo krijgt dus zijn lijsten om die bobbers te tonen heen. En doe het avontuur omgang. Maar dat hebben we in kwart en dat hebben we dat zien. We krijgen toch dat waarschijnlijk het protest, en ik zie er even duidelijk bij, waarschijnlijk, want, maar dat het Tjenne Snitsers is. De leider in het klassement Arnold Venema. Het protest van Wietse Heerschop. Het protest van Wietse Heerschop, maar even tussen haakjes, want Slag om eer, maar. slag om de eer. Wat is de moraal bij de IFK's? Ik bedoel, je kent het er nou weer uit, Helly. Bent dat een protedien? Nou, het hangt een beetje van hoe groot de overtreding wie. Maar ja, nee, het wordt wel aardig, het wordt wel trots zetten. Okay.
Maar in die situatie, wij het goed zien, ik kan het zien kennen, maar de scheidsrechter, de umpire op het wetter, had die ik nog wat dingen of? Dat denk ik net, want oors winnen ze wel. En nou hier zeggen we dat de royale voorsprong van vrouwtje Ozinga al aardig voort is. Want hier met het zwarte wief er wel achter Del. Maar ze matten al knikkend erachter Deltje. En ze reageren direct hier. Want bij de volgende ronding willen zij nog boven hun lezen. Want straks komt het zwarte wief op bakboord. Die doet je gewoon weer een onval op het eerste plak. Ja, dan is je voorsprong als sneeuw voor de zon verdwenen heel snel. Die mannen zielen er toch geweldig terug hier. Van het zwarte wief uit de tienje. Hebben ze grif. Want meer dan 4 wedstrijden komen deze weken. Ze hadden zijn aanloker al behoorlijk te pakken. Want dat weer de wedstrijd op Starum. Want we hadden ze 15e. Dus voor lijsten. En Juster dus te wadden. Dit is de Grete Pier. Lucas Bauma. Dus hebben we Jorwet. En het kan al je mooi scootjes horen. Stuurboord. En die inderdaad tussenin op bakboord. Maar dat past al je goed. En de gong zit er aardig in, want de bovenste tonnen binnen weer in zicht. En Elke, ik denk dat ik gelijk haast dat vrouwtje Ozinga, maar de jonge Jasper toch wat plakken verspielt. Ja, zeker. En net alleen nog gewoon het zwarte wief. Lucas Bauma zit er nou ik al boven. Dan had ze het scootje toch net erg goed onder praat. Ja, het zwarte wief zit er nog voor. Maar het is Lucas Bauma die hier een prachtige slag maakt. En die wil ik wel eens even wat oors. Want die hier, Juster, ik een minnedaai. Nou ja, Juster is er midden daar. Juster kan weer aardig weer wat er vierde. Maar dit is de top 3 nou. Bij de bovenste tonnen. Jaap Hofstee. Lucas Bauma en vrouwtje Ozinga. Dan zullen die tonnen heel lang voorbij. Ik bedoel, nou is er een god zitten. Ja, we zien ook een vrouwtje nog niet meer, die jonge Jasper. Maar kun je dan ook vallen lid? Dan denk je van, dan ging ik. Doe ik in dat god? Ja, als de romte is vol, maar het is nou heel link met shuffleskippen om je heen. Besjug ik dat het je net jip is. De zwudden binnen aardig omheen. Dat zijn wel hele linker manoeuvres hier. En dat is zeker Heerschop. Die drukt hem er wel tussen. Ja. En dat zo betekent dat er van 2 naar 1 gaat. Kan jij er zijn. Vlinier hier de winnaar op een sletten maar.
Nou, hij drukte me net eens tussen. Nee. Hij had gewoon een heel groot gat. Ja. Zeker Heerskop komt hier prachtig. En Sibo moet hier ik nog ergens zitten. Ja, en die drukte me wel tussen. Had die genoeg ruimte om het gatje te vinden. Om hier heel mooi voor te komen. Daar gaan ze toch een mooie slag maken hier. Bis zij op die toestag. Ja, hier, dat doet ze keurig. Alle ruimte. Er is gelijk al een mooie skifting. Nou, dan hebben we de nummers 1 tot en met 3 nou om de boei heen. En hier zijn nog meer scootjes die hem ertussen terug hebben. Dit is waarschijnlijk Walter de Vries. Ja. Mooi boven hem. Lucas Bauma. Marijn En Alstoren. Lucas Bauma is denk ik als vierde om de boei heen. en dan vreemd me al werd de jonge Jasper dan is. Zou die dan ook weer voor zitten? Die matter gaat toch voorzitten, zo in je zezen, want oors is het wel. Gele Tadema, hoe stuurboord, vindt die het gat? Want je komt nou een soort gang hoor. Dan hebben we de jonge Jasper. Waar zitten die nou? Maar we even onder de zijn. Nee, die ben helemaal oorzakken. Ze binnen, ja, ik schat als die een Sander 8e plak. Wat had die een minder slag maken? Wat is daar aan de hand? Ja, dat verhaal hier juist er mooi makkelijk, hè? En Jerre drukt er nog in tussen Wietse Heerskop. Had die dan nog genoeg ruimte? Hier, we sjuggen de Lietsa Lies. Nee, die had ik een protest. En had die dan het protestje in elkaar? Dit liep het en Jerre liep het in. Ja, is dit de Utentus die... ja, dit is de Utentus die maar een opzitter boven de tonne gaat. Komt dit al hier goed? Nee. Dit is duidelijk. Jerre moet nog een rondje draait worden. Florian Zwart, tot nu toe net een gelukkig kampioenschap. En dat stralen ze ik al een beetje uit. Je willen ze graag naar voren en dan doe je wel eens dingen. Net als mij wie het duidelijk dat hij dat je nog eens ziet. Ja. Maar ja, soms die 5 centimeter kun je krijgt niet zien. Maar we zullen het zo zien. Ze moeten bij de eerste de beste gelegenheid een rondje draaien en dat kennen ze nou nog net. Ze ziet er vol erop, krijgen we terug van onze boot die bij de boei ziet. Dus de Utentus zal straks even een rondje draaien met hem. En dan weer dit toch een hele spannende boeironding. Waar we constateren kennen dat in dit kruisrak de jonge Jasper een heel soort plakken verlen had. De Utentus zal nou nu onder een doeken waarschijnlijk. Ze hadden Loert Kleer, maar dat lijkt mij nog net zo verstandig. Ja. Dan kunnen we nog even zien als we het bij terug de eindigen. Hier is de boei. En in ieder geval, ja, het zwet. Ja, die hier zich wel wat omheen helly kennen. Dan hier het misschien nog kennen, maar het zwet rekken de boei. En daar zorgen we dat de Utentus even een boet in het veld gaat, een rondje draait en dan weer opnieuw mooi in de wedstrijd kan. Tenminste, dat lijkt mij verstandig. Voor het eerst zag ik dat nog net gebeuren. Maar dat is ik oorzaak met de SKS. In de SKS met je helemaal weer opnieuw en die tonnen opnieuw ronden en je mooi een strafrondje draaien. En dat zet er nou in. Dat is ook wel heel mooi, want je mag je eigen moment kiezen. Tenminste de eerste beste mogelijke gelegenheid. Dus hij kan even een beetje gang maken. Ja. En hier wordt ik op oefenen. En als je dat goed doet, ja, je zult natuurlijk net meer voorin eindigen. Maar je kan er nog wel de ontsluiting houden. Dan zorgen we in een overstagmanoeuvre en in een gijp met te komen. En dit is de overstagmanoeuvre. En kan hij... En hier is ik alweer een penalty uitdeeld. De rode vlag. En dat zal... Ja. Tjen, de Snitsers.
Ja, Snits had een penalty gekregen van arbiter Jos Spijkerman. En Harry Amsterdam wreeuwt hem even naar de holle. Maar ja, de loet er maar uit. En dan maar een rondje draaien. Of door je het on om de beslissing van deze zaakkundige man. Want dat kan wel stellen, want het is een international umpire. Hij doet grote wereldwijde wedstrijden. En jij er. Ze kiezen voor de veiligheid. Ja. En zij ziet hem toch in het begin er ik prachtig bij. Ja, de onvierde van het klassement. Dat zit er ook hier inderdaad. Nou, je hoort net meer. En dan ben ik eigenlijk nog heel benijd naar Arend Wisse de Boer. Als de laatste dus. Had die wat in Heli ken, want die ben we even nog uit het veld verlen. Sikke heerschap. Dus als eerste om die tonnen Jaap Hofstee. Maar het zwarte wie van de 10 jaar Stwadde. Sibo Siesling. Maar de strijdbare stredden. Nou, en dan zit het al je dicht bij elkaar. Het zit dat al heel dicht bij elkaar. Mooi Lucas Bauma. Mooi Walter de Vries. Mooi Marijn Alsthoorn. Maar het is Sikke Heerskop die alweer op de onderboei aankoerst en zijn skip de sporen niet houdt. Het grote, machtige piepstersgoedje. Het is een piepster, maar het had toch hele oren kenmerken als bijvoorbeeld de jonge Jasper en de Lietse Lies. Maar hij scheen toch op de piep bij Rode Bouw te wezen. En gaat er mooi een aardige gong van terug. Sikke Heerskop rond hier als eerste de boei. Hij kiest wel dezelfde slag als ze krijgt. Maar wie dat de goede slag? Voor hem doe wel, maar de jonge Jasper bedarren helemaal in de achterhoorn. Sibo Siesling. Ik mooi in de aanval. De strijdbur. Aan de andere kant is Jaap Hofstee. Die zijn de linkertonnen pakken. En die pakt hem ze krijgt Erik. En dat is toch mooi om te zien. Dat ze alle hier voor een oren tonnen kiezen. Marijn Alsthoorn er nog mooi bij. Want nou begint er toch al een beetje skifting te komen. En voor mij is bij de oren tonnen Gans Drokker. Maar ja, het veld luidt natuurlijk ook al wat meer. Maar ja, dat is een heel verschil met ze krijgt als we zeggen dat ze nog op 5 centimeter van elkaar af zitten. Nou ja, als ik vergelijk is het maar juster. Hoe lang hadden we Oossan? Stik je die in en nou jood. Ja. We zitten eindelijk eens een keer op schema. De eerste dag. Nou ja, dat verzien het. Oh, zie, dat is Arend Wisse. En dan zeggen we al dat de Utentuus en de Zeil naar rust. En de Zeil naar rust weer achter sluiten. Maar
Ze komen nog net van hun plakje af. En ik Tom Brundel. Die zit toch ik heel aardig in het klassement. Ja. Dan had je Joert ontnota een mindere dag. En binnen dan van de Joen nog een heel protest te behandeling van Juster. Zoals het nou liep, komen er weer aardig wat bij. Dus wordt het voor de protestcommissie weer een drege dag. Maar de kans dat het redenlapje eruit gaat, omdat je een strafrondje eruit hebt, die is neem ik aan, die kans is vrij groot, of net? Ja, maar de matte umpire het wel schoen ha. En ik ben natuurlijk, hij zelf vreeg het, zei het ik, ja in feite heb ik een treien of fjouwer jossen nodig om op het wetter te zitten. Want je kent natuurlijk net iedere situatie zien. En hier is geen umpire bij West waarschijnlijk, want anders hier vlak je er wel uit West. We hebben die situatie van Wat dezelfde rustbol toch? Met dezelfde rust wie wel wat, maar dat gaan wij net zien. En daar zijn de protestvlagen ervan uitwezen, ja. Want als je rond ziet draaien, dan ga je straf houden. Maar hier zullen we 2 reden bloedvlagen. Zowel bij de Liedselies als bij Wietse Heerskop. En de Utentus sluit hier mooi de snitsers de achterhoede. En kiezen ervoor om gelijk bij de tonnen bij het spul te draaien. En dat is geen onverstandige beslissing. Want achter elkaar onzielen, dan had nog nooit in inhalen. De strijdber van Simo Siesling en de grote pier van Lucas Bauma. In de voorruim dus. De KL. Marijn Alsthoorn, de Emanuel. De winnaar dus op de eerste dag. En de promovendus, Ekkelenski kampioen West, Walter de Vries. Goede verwachting. En dit is de Ora et Labora van Sietse Broersma. Thuishaven Heeg. Juster dus op zijn eigen wetter aan het zielen. En het was te doen een 8e plak. De bid is weer onderwijs naar de bovenste tonnen. Dan heb ik wat meer zicht op de posities. Want ze delen dan uit daaronder. Met het hek hier besteert werd je een tonnen kiezen maaien. Dan is het van een monitor net altijd lieke goed te zien. Maar dat kan haast bij de bovenste tonnen wel weer goed maatje. En misschien het plaats weer mooi. Het is goed geen dreeuwen. Het is goed echt zielen. De skipper, Sikke Heerschop. Daarachter zien we Jaap Hofstee. Mooi het zwarte wief.
En het kruist al je prachtig mooi hoor, dus let hem maar. Dit ken ik alweer mooi. Heerschap Gidrey. Hier Faron. Hij houdt zijn positie. Het zwarte wie van Jaap Hofstee. Aflitter een hele grote rondaasen. Var. Zeker heerschap, want het gatje is mezelf net al te groot tussen deze twee. De twee vasten dus in beeld. Jaap Hofstee en Sikke Heerschop. Beide een stuurboordslag. En wat komt er dan? Onzetten. Sibo Siesling zit erachter. Die wierste krijgt ik als stredden om de ton. En dat maakt dat Lucas Bauma, denk ik, wezen. Die daar helemaal op bakboord komt. En de boppen Jaap Hofstee uit Gele Tadema. Wel de boppen, maar aan de verkeerde kant. De boppen vanuit de camera's, jongen. Boppen, maar vooruit de wienkant onder. Onder, ja. En Sikke Heerschop koerst hier weer als eerst op de boel, jongen. Maar in het kielzog, heel dichterop, het zwarte wief. En die doet het weer prachtig. Ik een mooie strijd tussen deze twee. We schreeuwen weer op. Sikke Heerschop. Maar de wilde witse. Zet er ook aan zo mooi uit. Een piepster scootje. Jontje 102. Bouw hier. En hier die krijgt boven de 20 meter zit. 20 meter en 50 centimeter. De Britten heel belangrijk Hilke. 3 meter 84. Ja, die houdt meer van een wat een sneller skip. Maar persoonlijk vind ik een breed skip. Je hebt wat meer draagkracht, zoals het heet. Wat meer stabiliteit. Het is natuurlijk ook het skip van Lucas Bouw. Maar ik een breed skip. Dus ik hoor altijd wel van brede skippen. Te snel, binnen net echt winners. Maar daar zou Tony Brundle natuurlijk weer wat oors van. Want dat is wel weer een sneller skip. Ja. Het gaat natuurlijk met omstandigheden te maken zien. Lichter waar. Dan is een smelskipje wat meer in het voordeel. Ja, want hier hebben we de KL alweer. Ja. En is die ik al Lucas Bauma voorbij? Ik denk het al. Ik denk dat het de nummer 3 is. Een Sikke Heerschop is om het tonnen. En Jaap Hofstee. Ja. En dan komt de KL. Marijn Alsthoorn. En waar is Lucas Bauma dan? Die komt ter pas aan. Die had een minneslag maken. En wat die draait? zit hier de goede verwachting van Sleert. Ik op zijn thuiswetter er nog tussen kroepen. Wat een prachtige wedstrijd. Dus omstandigheden ideaal. Ik voor de meesten prachtig mooi waar. Maar wat een verschillen iedere keer in het kruisraken. En dat maakt het een wedstrijd mooi. Stuurbeurt komt er vrouwtje Oozing aan. Dit is dus Lucas Bauma als 5e om de tonnen. En die draait hem nog weer voor Sibo. Dus dan komt de jonge Jasper toch weer wat naar voren. Is die op Titoestag? Ja, die luidt op Titoestag. Maar de gongen er wel een beetje uit. Hij wordt in ieder geval uit zijn trode grote zuil van de Strijdber. Maar voor het eerst hellen ze de ton en dat is het wichtigste.
Hadden zo'n scootjes om die bovenste tonnen heen. En dan krijgen wij nou. Is dat Gele Tadema? Gele Tadema, de EA van Jestermar. De nummer 8 dus. Sikke heerschap dus. Jaap Hofstee, het Zwarte Wief. Marijn Alshoorn op het reddenplak. Walter de Vries, de goede verwachting is de nummer 4. Lucas Bauma, de Grutte Pier, de nummer 5. Nou ja, dan haast ex-equo. De jonge Jasper en de Striedber. Denoy het dorp Jestermar. Ja, en hier weer een winnaar die het hier ervoor ik al won op dit wetter. En dat gaan we dit hier. Ja, ze hebben nog net won, maar ze lezen wel voorop. Sikke heerskop, wie je vrienden hier, ik eerste op sleet. De tweede plak weer toen voor Klaas Cuperes. Dat zal heel dreig worden. En de tredde, die nog een geweldige inhaalrace weer toen, Vrouwtje Ozinga. Hier stond dat ik in die tijd, dat is nou, op het ene wetter leverkomst en vaak beter zieldes op een oor wetter. Ja, wij hielden altijd een verschrikkelijk hekel aan Heeg. Dat konden wij net zielen. Maar op een gegeven moment zit dat ik tussen de heren. Arend Wisse de Boer draait je boven. Hij wol helemaal in achteraan. En beziek het natuurlijk, krijgt dus de oren wat niet voor hem te komen. Maar voor eerst... En dan zit ik al naar Arnold Venema natuurlijk. Arnold Venema. Naar het strafrondje. Tom Brundel. Brundel. De Illetje die is ik wat. Jeroen de Vos wat oorzakken. En er wordt omheen jongen. Mooi de verrekijker is er dan wat onder de hand in het tuig van Arend Wisse de Boer. En hier de beide scootjes die een rondje draaien moesten. En die sluiten hier dan ik aan. Maar als laatste. Maar ze hadden nog wat ontsluiting op het veld. Dus er kunnen wel eens een paar plakjes bij komen. En het verrassende is eigenlijk wel een beetje dat er nog geen duidelijke aantekening is wat nou echt de laatsten worden, de degradanten. Het is natuurlijk nog betiet, maar het is altijd wel eens een keer dan binnen een peer die promoveert binnen. En daar is het eigenlijk al van duidelijk, ja, dit is wij zijn een beetje te licht voor deze klasse. En wat zullen we nou gebeuren? Arend Wisse de Boer maakt het die een strafrondje. Ja, dat liep het erop. Dan is er toch nog een protestje in Hemwest. En dat krijg je natuurlijk als je gretig bent om naar voren te komen. Dan neem je meer risico's. En dan pakt het ik wel eens verkeerd uit. Arend Wisse de Boer. Juster de noemen Ian. Maakt het een strafrondje. 360 graden. En kijk een keer hoe stag. En die sluit dan bij zijn collega's aan die datzelfde doen moesten. Begin de uitslag van de C en de B-klasse. Ik moet even corrigeren, want daar zit Arend Wisse de Boer. Ik ga even terug het zinnenlucht. Dit is de Ale. Nee, de Ale, de Oor uit Labora. Ja. Sorry, Sietse Broersma. Die had dus een strafrondje. Die had een strafrondje. Het liep even ik op het scheeltje, maar deze is wat minder inkleurd dan het gedieksterwapen. Mijn excuses.
Voor de luisteraars thuis die ook Griek al het schrik om het hart sloegen alle meesken gediek. Arend Wisse de boer, koe mooi trossielen, maar de ora uit Labora maken hier even een strafrondje. Dan gebeurt er een soort, Dat Joert. gebeurt, ja. Dat ben ik gewend bij die FK zo'n nota. Pieter Jelle Stielker in de Lietse A-klasse. Had correct van de middag dus woon hier op de Slettermermar van Jennewoud. Maar de engel in de smeltenkop. Henk Frankenaar van Abbegeer met het Abbegeerse scootsie het tweede. En op het derde plak Rutger Boonstra met de hoop op welvaart. Het Snits. Maar weer maar de tweede wedstrijd van de A-Liets. En bij de A-Grut is het al de derde keer dat ze in actie komen. Mooi, hier de koprenner. Zeker heerschap. En eindelijk eens een keer werk voor de Schoorteman. Want die hebben het ontnauwd dan er net al te dreig gewoon. Rotterdam, Stitters Thuishaven van Zeker heerschap. Het is een Fries. Van oorsprong een Fries. Maar ben het al jaren in Rotterdam. En dan wist ik even wat er docht. Nou, ik weet nou net meer wat er al hier doet, maar hij had vroeger een rondvaartbedrijf, of Spido heet dat leeuw, in de Rotterdamse haven had er al aan. En hij zit nou in al hier investeringsdingen. Juist. En daar borg het er waarschijnlijk goed mee, want ik leeuw dat er 4 of 5 scootjes in deze IFK's varen had. Dus een groot leefhouder. Ja. Dit week de man dit maar de scootjes naar Amerika gaan, hè? Om het vrijheidsbeeld in de ziel is. Maar ja, wat weet 400 hier, Friesland, Amerika zoiets. Ja, die ben daar onder het vrijheidsstrofbeeld en onze collega Freek Wijma weer er ook nog bij. Ja. Dus mooie ervaring. Maar Joert bleef op sleet. En daar doet er het heel goed. De loet eruit. Goed om te denken dat je op 10 niet onder hem binnen. Want dat blok van die, wat onder die fok hing, dat is een grutzwier ding. En dat kan gevaarlijk in de weg zwiepen. En daar, als je dat in de hollow krijgt, wat al menig hier gebeurd is. Dat maakt het raar werk. Dan is het einde IFK 2000 Zandje, neem ik aan. Dat kan samenwijzen. Het camerabordje van de op. Mooi Thomas. Dit is de strijdber van Sibo Siesling in beeld brengt. En die had dan ik aardig wat plakjes geschieten, Ja. ja. Die komt hier ik wat minder mooi. Want de verwisseling van de goede verwachting van Nummer 1 Walter en de 2, Vries. die ben vrij stabiel. Ja. Maar daarachter dat is een mooie strijd gaande. En ik, Marijn Olshoorn, doet je weer een hele goede slag, ja. Ja, zal eens je treden, zal eens je bij Sande. Maar een Alsthoorn, die stinkt ik. Zie ik het avontuur op. Die maken nou een stuurbootslag. En Jaap Hofstee zet mooi terug in die bakboordslag. Ja, het klassement kon er naar Joert wel eens heel anders uitzien. Want de nummer 1, de Zeldenrust, de leider, leidt helemaal achterom. Dat geldt ik voor de Orat Labora, de nummer 2. De Lietse Lies leidt er nog wel een paar plakjes voor, maar ik achterin. Dan hebben we nummer 4 ontnauwd, de 3 gebroeders, en die sjuggen weer. Leidt ik achter in het veld. De Ilkje zit wat in de middenboord. Het dorpje is er maar wel wat meer naar voren. Ja. Maar dan zal het Zwarte Wief, wat nou op een zandenplek leidt, en de Emanuel van Marijn Lemmer, van, die Olshoorn, zullen ja. Marijn Olshoorn
en Jaap Hofstee van het Zwarte Wief, zoals ik al zei, zullen een hele sprong maken in het klassement. En zullen samen eens de kop oornemen kennen. Het is alweer weer, maar er zit hier maar bij vanzelf. We weten nog net de uitspraken. Naar aanleiding van de protesten van Juster Allière. Nou ja, en ik denk dat de protestcommissie. Goed, dat net te vervelen, want er ben nog Joert ik weer reden vlaggen. Nou, in je voordeel ben Joert mooi op dit kleer. Juster weer. Nou ja, het is een sizen, hè? Dat zal, we zijn nou Een oerke. een uur onderwijs. Het zal wel een mooie lange dag worden, denk ik. Want het is prachtig, zielwaar. De reglementen van de IFK stiert dat ze altijd beziekjes zullen van oorloren 90 minuten te zielen. Als je de omstandigheden en wat we deze week al zou je het van kan wel eens 2 uur worden? Nou, ik schat dat net in jaar. Ik denk dat ze dat wel een beetje aanhouden. En dan heb ik een eerlijke wedstrijd aan. Dat mag ik net in een keer langer trok in je litten dan de oren. Dus ik neem aan. En ik moet tegen op de protesten. Want ja, de jury kent natuurlijk wel de hele dag. Maar de selectiekippers jet worden moeten. En die zullen zelf bij de protesten aanwezig wezen moeten. Maar nog wat, hè? Nou heb ik het net vertrolleerd, maar dan denk ik van de Lietse A had Juster en Jood zielt dan maar 2 keer. Het is prachtig mooi waar hier op de Slettermer maar. Waarom zou je die net hierin halen litten? Dan had ze tenminste niet 3 keer. Ja, ik weet net wat de opzet is van de organisatie. Dat zou hier Jood kennen. Maar dat is on de wedstrijdleiding. Zeker Heerskop. Gaat nog steeds onbedriegen. Nou, onbedriegen. Dat is wat te royaal zijn. Maar gaat je nog voor het Zwarte Wiefdel. Maar Mat nog een keer omheen waarschijnlijk. Want ik je de boei nog net zien. Of kan hij de boei al in één keer berennen. Maar het Zwarte Wief liep het de hele tijd een stukje dichterbij zeker Heerskop te komen. En daar gaat zeker Heerskop oorstaag. Ja. Mooi de wilde witse. Waarschijnlijk nog eens zijn zoon verneemt die wat meer achter in het veld zielt Joert. Ze plaatsen het scootje er mooi boppen. Zo zit Jaap Hofstee mooi opsluiten. En kan hem op deze manier nooit voorbij, maar misschien op snelheid inrennen. Ja, bij beide zit de gonger aardig in. En dat is mooi. Ja, dit is zeil weer een 10, zoals het tegenwoordig dan altijd jong wordt. Want ik geen hele rare poesters. We sjuggen het, het is mooi constant. Maar het lijkt dat het 10ste scootje toch een aantal graden heger kan dan Sikke Heerskop. Maar dit zijn de koprenners. En waar is het achterveld? Die liedje, die komt er aan. En is dat dan de streetbar alweer? Maar je boppenin zit nog weer in. En dat is waarschijnlijk Marijn Alstoren. Die komt er ik prachtig aan. Al is dit een behoorlijk inzoomd beeld. Dus het god kan groter wezen dan het liket. Vertekent wel heel bot. Maar die liket ik de aansluiting te krijgen bij deze 2 mannen. Nou, die maakt eigenlijk nog een slagje erbaan. Ja, die mat nog 2 keer en deze mat er nog 1 keer roestig.
En daar is de boei. En dan zal voor de tweede keer Sikke Heerschop deze als eerste ronde. Keurig teamwork. Loertel kleerlezen. Ken hij dit rakje nog even. Dat is een heel kwad rakje. In op een delbaan. Om die hele wien om de Vaderwiense scootjes wat bij de kruisende scootjes waai te houden. En dan is dat kotje toch nog wat groter dan we dachten. Dat weer toch een behoorlijk inzoombeeld. En het zwarte wief. Dit keer als tweede om de bovenste boei. Het is misschien te betijd om te zeggen, maar als je het als jongen zo niet zeggen kennen, het gaat hier de een, de overwinning op besluiten maar tussen Sikke Heerschop en Jaap Hofstee, want die 12 is er toch wel aardig uit. Maar het is altijd interessant als ze een gevecht met elkaar krijgen. Hè? Als nou Jaap Hofstee wat dicht daarop komt, dan krijg je wat meer. Ja, dan haal je elkaar wat op. En daar kan dan nog wel eens een treden van profiteren. Omstandigheden zijn wel heel gelijkwaardig. Dus Walter de Vries, ik heel keurig. Nou, een mooi vierde plak. Ja, dat zal hem goed waan. 13e en 14e. Ontnota. Nou, daar is het krek hoor. De treien ondersten die degraderen naar de B-klasse. Daar komt er krek bij. Ja. Hij was trouwens wel, dat weet ik u de Holland net, 1 keer kampioen bij de IFK's. Hij is 1 keer kampioen in de Grote Dat zie ik ASWest. nou even op dat we in 2000 zouden. En dan wordt het net meer. Ze hebben van alles bezocht, maar en het is toch nog heel knap dat je dan nog de moed houden om altijd maar terug te gaan. Want echt, en degradeert en soms net eens uit die B-klasse komen kennen. Dus hij had al een hele moeizame strijd om weer in die A-klasse te komen. En nou doet er weer prachtig mooi en dat haai je ik even neder. Want het is natuurlijk een hobby en een jure hobby. En dan moet je de nog er wel aan houden. En als je dan 1 keer kampioen was binnen en daarna onderin zielen, is dat net motiverend. Sibo Siesling, dit keer op de bovenste tonnen volgen terug Gele Tadema. Binnen dat nummers 5 en 6. Sikke Heerschop, Jaap Hofstee, Marijn Alsthoorn. En Walter de Vries, hebben we die al gehad? Ja, Walter de Vries is er al omheen. En Mooi. dan krijgen we nou de streetber. En voor deze man hield ik een beetje het verhaal wat voor Walter de Vries. Net dat hij degradeerd is, maar altijd heel vier bovenin zielt. En heel vaak wel een tweede plakje en nooit echt eens een keer het hoogste plak pakken kennen. Maar jarenlang altijd nog terugzetten en teruggaan om ooit eens een keer toch die kampioenstitel te pakken. Dan boord om boord zo'n beetje Lucas Bouma en Gele Tadema. En dan is toch Lucas Bouma een beetje oorzakken. En waar zit er meer bij is dat de jonge Jasper, denk ik. Hier wordt het even heel druk. Dit is een vrij grote groep bij elkaar. Hier hebben we Tony Brundel, volgens mij, die alweer een aardig handje naar voren te komen is. Tom Brundel.
Maar ja, je draait wel maar een hele ploeg eromheen, hè. En waar van de scootjes achterin kan daar wat naar voren komen. Voor het eerst liep het je toch aardig. Iedereen op zijn plakje te blijven. Het gedikste scootje zit achter de Makkemers. En daar zit de Ilkje. En die zit voor Lucas Bouma. Of achter Lucas Bouma en Gele Tadema. En dan is de jonge Jasper toch wel weer een mooi handje. Nu voor te gang, want die ziet het nog. Achter Walter de Vries. Die zet de onval weer een beetje in. Nooit een hele mooie start. Daarna een ongelukkig eerste kruisrak. Zielt hij nou op een 5e plakje hakkert hij deze een beetje. Ja. Wietse Heerschop bleef zijn plakje daar een beetje houden. Dat komt onder oren ik dat al die scootjes die daar achter hem zitten een rondje draait. Ha. En dat is de Snitsers. En dan de Utentuis nog. Nee. Nee, de oren uit Labora en de Utentuis denk ik. Nee, de oren uit Labora die we krijgt. Die krijgt verder. Oké, dan had hij Wiets Heerschop. Is Is dat weer, want onze camera zie ik het nog even wat aan. En dit maar dan toch de oren uit Labora wijzen. Daar door ik wel wat op in te zetten. Ja, de oren uit Labora ziet zijn broers, maar die moesten krijgen ik als laatste. Ja, dan Als je nou zandjesgoedjes, ja, bij de SK's waren het er steeds minder, maar ook krijgt er steeds meer, Koos. Ja, daar hebben we niet in bij kan. Mooi plaatsje. Vaderwien, naar de onderste boei. En dit is net de harp van onze organisatie van Iris Kroes, maar de vlaggenlijntjes van het startschip. En daar komt Sikke Heerschop al op onvaren. Scoort een on. Zult de Griff nog het pakket nog vol kruisrak zielt worden. Er zit ik nog genoeg spanning in. Het lijkt het zuiver wel dat de wien een beetje aangenomen is. Het gaat al hier wat rustiger en trager. Er waren het net als zitten, maar ik dacht er al. Ik denk het kon wat minder worden. Marijn Elsthoorn. Achter Jaap Hofsteon. Onder die Oppendelbaan, onderin.
En dat betekent dat zeker Heerschop de leider de andere kant kiezen had. Dit is Walter de Vries. Met een goede verwachting. Dit is de jonge Jasper, mooi vrouwtje Ozinga. Die kiest dezelfde kant als Sikke Heerschop. Morgen is de zielerij op Ignebergen. En het zal wat minder warm wezen, maar dat maakt het net zo uit. De zinnen zullen er volop bij wezen. En nog een krachtje meer wien als Joert. Dus dat liep het weer een prachtige mooie zielerij te wezen. De wind komt dan wel uit een totaal andere richting. Uit het westen waai. Maar dat zal weer een prachtige mooie dag wezen. Voor de winter had er net aan, had er een winst hier. Ja, nee, dat is... En droeg is ook altijd fijn. Ja. Alhoewel wij hier in een heerlijk hakje zitten. Zit hier in de sauna. Mooi de airco gelukkig wel aan. Arend Wisse de Boer. Die grijpt nou. En die kan voor het eerst ik nog net dat Jan Litten wat ruister die. En dat bloedt natuurlijk heel dreigend. Zoks te verklaren. Waarom Ja, maar maar het zo goed ja. en Joert. Nou, aan de andere kant, ja, dat is toch die start. En juist dan natuurlijk ook wat die vlaagjes. Maar aan de andere kant zei het ik wat over de liekweerigheid van de skippen. Daar stond net even dat er in je skip bij is dat, och nou, als je wat minder start, samen even een peerslagen terug het hele veld in de komt. Dat is hier absoluut niet onhandig. We hebben alle scootjes wel gaan die al achterin zitten en Ja. net niet voor komen hoe die nou voorin zitten en gewoon dat plakje haren kennen. En dat jou toch een mooi beeld dat de zeilformule zoals die nou bij de IFKS invierd is, of al een uur of twee onhandig is, prima uitpakt. Arend Wisse de Boer. Hebben jullie trouwens wel blij dat de eerste start dat die wedstrijd weer eruit hellen waard. Omdat de wien helemaal voor het vol. Dat was hier ieder een volle betere start. En het had wat zijn. Starten. Ja, dat is ook rustig belangrijk. En dan ben wij weer benijd dat het Zwarte Wief nog een ongeval dan ken op de nummeringen. Ja, nou nee, dat is de nummer 3. Marijn Olsthoorn, die liet het je voor het eerst nog meer een ongeval te doen op het Zwarte Wief. Al zal er nog wel wat rond ertussen zitten. En Jerre krijgt voor onze boordradio dat de finish erin komt. 2 schotten. Binnen zij dan nou al onderwijs naar de finish of moeten ze nog een rak zielen? En is hier het Zwarte Wief voor Sikke Heerskapdel. Ja. De tiensters Jaap Hofstee kruist hier over stuurboord al voor Sikke Heerskapdel. Die had een betere slag maken en had straks bakboord. Dus die docht hier een hele mooie slag. Krijg het juster, hè? Deze keer zeker de onder in de hekken zoals het al, de daan, Ja. de linkertonnen. Ja, en dan had Sikke Heerskap toch het Zwarte Wief loslitten. Ze zijn Ja. net mooi spiegelen. En zoals dat dan hiet, gewoon dezelfde slag ingaan als de oor. En ja, wie dat verstandig? Nou ja, dat weten ik nog orenscoaches die op het Venkentouw zitten. Zoals Marijn Olsthoorn. Die zit er ik nog bij. Die had Krijgen we dan beide- toch nog weer
Sinderen de finish. Nou keert zeker Heerskop woensdag. Opwaai naar de finish niet meer wonen. Dan had het Zwarte Wief correct op tijd zien dreun uitdeelt om zeker Heerskop. Ze binnen natuurlijk nog net. Maar hij liet het gelijk al een aantal scheepslengten te pakken hier. Maar het Zwarte Wief, draaide net mooi. Zeker Heerskop mooi. Dus ze lieten elkaar helemaal los. En vaak in een finale zie je toch dat ze beziek je de boppen te draaien. Maar hij komt stuurboord achter in een del. En dan weet je al dat je bakboord de volgende slag op elkaar komen. En dat kan ik wat terugzet. Hoe komt dit op de finish? We hadden het zijn dat het juist er een chaos wie op de finish. Nou, hoe het doet. Ik hoop het net weer te beleven. Journalistiek hij je wel wat te vertellen. Maar zieltechnisch wie het net een fraai gezicht. En hoe vier is zij nog van de finish al? Vond ik een beetje bijzonder. Dat vrij let dat Scott vallen is. Wiel zal in de baan zitten. Dus we horen even een slag om de eer. Omdat het al finishen is. Maar in de regel moet de vlaggen erin zitten voordat ze het cruiserak beginnen. Ja. En even mij wie dat nou wat letter. Ja, dat zou weten zo. Dan zo eerst nog de tonnen onrennen matten. En dan daarna finishen. Zo kennen. Ja, dat zouden ze dwang kennen. Want in dat hele lietse slagje. Want dat is een beetje de moeilijkheid van een op- en delbaan. Omdat ik net een boei verslepen mooie. Omdat er dan skippen in het cruiserak zitten kennen. Ja. Dat is volle moeilijker om een baan te verhoren. Maar als ze ervoor kiezen om steeds maar een hele winstje finish erin te lezen. Ja, dan is dat toch een oorrak. Maar we zullen het zien. En Saskia Westerhof en de watersportvereniging of zeilvereniging Warkum. Die haar begeleid binnen zeer ervaren mensen en zullen echt wel weten wat het is. Ja, de finishvlagen sjuggen we erin. Maar de Nautilus is dit? Nou, dit is net een Nautilus. Nee, dit is de... Oh ja, hij heeft een oren. Ja. De Hiense wel. Ja, nee, dat is het startskip. Dit is met even de naam. Dit is de boord van de man van Saskia Westerhof. Oh, de mijnenveger. Oké. Nou, die has hij net meer op een sletter, maar hopen we. Jaap Hofstee. Liek het onbedriegen op de finish uit te gaan. Maar is dat exact? Waar is de nummer 2? Ze krijgt. Sikke Heerskop, die zit er. Ja, die zult ten alle tijden. Varang Yamate. Ja, ze maaien natuurlijk voor de hel, maar dan moet ze rond te gaan. Maar dat liep het net aan de hand te wezen. Jaap Hofstee. Zwarte Wief. Had heel wat tonnen in dit schip. En dan net in yield, maar in gewicht innemen matten. Omdat het schip te licht hier volgens de formule. Maar hij had er geen les van en dat ziet liever vliegen die rekkeltje aan. We gaan man die op staren, maar 15e plak. Juist op tweede. Kan nooit in de mis gaan, hè? We zullen de klop in op het roef al beginnen. Deze ze binnen rustig. De winst is binnen voor het Zwarte Wief. Mooi skipper Jaap Hofstee van de 10e. En dan is het wachten op de Wildewietse van de Sikke Heerschap. Vlienier, je wil de winnaar. Maar nou een mooi tweede plak aansten. Afkomt Marijn Alsthoorn.
Die komt wel dichtbij, maar is ik uw stuurboord. Dus dat zal heel erg moeilijk worden. Of dat er weer zo'n gewaagde finish als Juster. Dat zoekt me net wel, want hij hier, waarom Lutsen Juster, het is je toch. Bij de winnaar van Joert, Jaap Hofstee. Juster winnen we de rek al. Doe voor het tweede plakje, nou voor het eerste plakje. Maar wat wie het spannend, Joert. Die strijd maar zeker. Mooi hè? Dus even spannend dat laatste horen, dus nee, maar hartstikke mooi. Ja, je mag echt in dat laatste cruiseraak het verschil maken. Wat wie de tactiek daar? Nou, we vonden wel dat we hem goed hier en hun gingen wel goed er echt door de midden gaan, maar soms gingen we hem krijgen wat beter en dat wisten we wel en dan moesten even een keer goed vallen. En de laatste keer ging dat zo. Dus we zijn hartstikke blij, maar we zeggen maar heel wat eerder staan dan wordt het net. Die van de KL was jongen, dus die is de tactiek een beetje. Dus vlak voor de tonnen dat we aansturen konden, gingen we erheen. Dus dat we het wel nou ja, een goede slag geweest. Het was een goede slag, het was best cool. Ja, nou ja. We worden een heel lijn, hè? We zijn hartstikke blij natuurlijk. Dus, en ik ben van mezelf ook een beetje cool mee, hè? Dus ja, nee, fantastisch. Ja. Ja, want ik had wat even naar het klassement zeggen. Juster twat, Joert eerste. Nou ja, eventueel kun je maar dat 15e in de plak van de eerste daar voortloeken. Ja, dan doe je echt hele goede zaken. Ja, zeker wel een goede zaken. En dat moet ik wel, want ze hebben heel zo'n dikke schrapper nodig. Dus dan, we kunnen dus net een foutje permitteren of we kampioen willen worden. Dus ja, we moeten elke keer dus stonker de best aan. Dus we moeten altijd bij de top 5 zitten, dan ben je een kampioen. Zo simpel is dat eigenlijk wel. Maar zei ik wel, de kampioen of de orenman maakt zich wel aardig fout. Dan zit ik achterin zo en dan. Dus wat dat betreft gaat het wel goed. Ja, er is eigenlijk net iemand die het echt redelijk constant ziet. Nee. Ja, dat wie Tony Brunner, maar die zit nou ook redelijk in de achterrij. Ja, Snits krijg ik, dus ik weet nog net waar die is. Maar nou, die zit ik wel achterin, die krijg ik wel meer en ik. Dus ja, dat doen we goede zaken. Hoe oors wie de dij van Joert? Want ja, Joert gewoon om jou het terrein zielen. Ja, dat is wel mooi. Hè? Dan heb je een constante wind, dan kan je de ziel er echt goed op zetten. Dan hoeven we net om te wisselen. Op een gegeven moment had er iets, nam er iets oud, hebben we de ziel direct voor, in het voor de wind hebben we wat oors dienen, dat we wel weer echt power houden. Nou, toen kon ik krijg weer wat hutter dan de KL, hè, met die hudder wind rond die weer wat hutter. Maar toen waren we wat betere slagen, maar toen we wat inzaken, toen konden wij wat heuger en wat sneller. Zijn krijgt al die eerste die 15e, Juster tweede, Joert eerste. Hoe groot is dan de opluchting? Ja, die is wel groot, hè, want die balen wel ontzettend. Maar we wisten niet wel dat het deels door de wind kwam, wind de talent bij de start. Hè, want normaal heeft 4 minuten, of 10 minuten tot de start en dan weer 4 minuten. Maar de lichte waarwind krijgt de vak wisselen, dus dat we een groot ellende. We zitten helemaal naar waar we wonen, dus dat is gewoon helemaal fout. Dus we wisten ook van uzelf. Jaap Hofstee, de winnaar van Joert, het zwarte wier van de 10. Die wint Joert de wedstrijd op de Slettermama. En dat zal Andor Faber, verslagjouwer op het wetter. Ondertussen doet bij Jaap Hofstee binnen de scootjes binnenkwam. Nou, Jaap Hofstee dus, het zwarte wie wint. Zeker heerschap. Mooi de Wildebietse betwarren. En Elke van Doe is mooi ontschreeuwen. Dit is de finish dus van Jaap Hofstee. Dan smitten we even in de verhelling. En dan krijgen wij natuurlijk zeker heerschap. We nog een beetje bedriegen terug. Marijn Alsthoorn. Maar de Emanuel. Waarom zit er nog KL in het zaal? Is dat het voor Clary? Net als mij is het Cupers Lemmer. Die Okay. is de eigenaar van dit scootje West. Of nog, dat weet ik nog eens net. Oh, zo. Zij hebben toen ruilt mooi het Jennewaardse scootje. Hun oude scootje. Dat wie het scootje van Janne Steekema. Wat nou het scootje van Jennewaard worden is. En nou zullen we even de scootjes die hier achterom nog komen binnen. Op het 4e plak. Is al binnen, maar komt nou hier om de boei heen. Dan kunnen we mooi nog even zien wat de finishvolger is. Vrouwtje Meijer, Oorzinga Meijer. Mooi de jonge Jasper. Had toch weer wat goed maken en komt hier op een 4e plakje binnen. Toch nog keurig die en nou een hele mooie start. Daarachter op het Uswetter al vaker zijn. Het Slettermerscootje. Walter de Vries.
Dan hebben we er dus haast 4 win. 0 jouwer. Dan komt dus Walter de Vries. Die zul je toch het 5e plakje in. Het is een Pikken. goede 13e en 14e in de eerste 2 wedstrijden. Dit is Lucas Bauma. En waar is de streetbur? Want die En de moeten we Elkje. ik nog ergens aankomen. Dit is lezen alweer over het bakboord. Maar zo er nog wat. Hoe Stewart moet dan straks toch wel de streetbur nog aankomen. En ik zie al een kopje, Ja. een green kopje, mooi En een dat bruine is hem. fok, een witte fok en bruin grootzeil. Mooi het skip zonder roer, het wapen van Driels. Komt hier Sibo Siesling. Nou een keurig 6e plakje daar. Maar je had wel even wat beter line. Ja. Doe het. En als we het dan ook constant zien hebben, dan is de Iltje, wat had die voor resultaten gekozen houden deze week? Want die is net als mij redelijk constant. 6 en 6. En joh, dus zo. Zand. Dus die bombarderen we bij deze tot de meest constante zieler van de IFK 2000 ontnota. Arend Wisse de Boer, een rondje draait en die had toch hier nog de meeste plakjes pakt van alle skippen die datzelfde doen moesten. En die komt mooi de 3 gebroeders, het Gediksterscootje, op het 8e plak binnen. Dan krijgen we Lucas Bauma. Op plak 9. Maar de Gruttepier. Dus hebben we Jorbert. Die zit er wel haast boord om boord, hè, mooi. Zit er nog iemand tussen? Er zit nog iemand tussen. Oh nee, dat wie Arend Wissen. Nee, die is al binnen. De Bakkemers. Liedje voor eerst ik net hun titel te prolongeren. Want hun riegen wordt ik net heel mooi. Ik zal hem er even bij pakken. Nee, een 8e, een 13e en nou een 10e. Ja. En ik de EA is heel Oorzakken. wel oorzakken. Ja. Want die had ik wel heen gelined. Zie je zelfs op een 5e plakje zelfs. Ja, had die line. Gele talen, maar dus het dorp Jestermar. En komt hier dan nog een situatie of ken Wietse Heerskop voor Tony Brundeldel? Nou, dat is nog wel spannend, ja. Het lijkt het net dat Tony Brundel van de lijn af hoeft te wieken. En wat doet Florian Zwart? Ja. Nee, ja, dat is jonge Florian. Dit is net die kampioenschap. Hij gaat gewoon onder de tonnendel. En bezocht nog een paar plakjes goed om uit te zien, maar dit koe absoluut net. Wietse Heerskop, wordt je 12e achter. En Alice Lies komt er naar binnen. Nou, de zijstal, ik hoop je dat het goed gaat, maar het uitkomen bij. Nou, het zien scootjes, alle verdienen goed. Alleen dat uit en thuis. Die zal nog een keer moeten. Hij moet er een rondje draaien. Nee, hij zal En dan hebben we daar de Ora. Ora et Labora. En wij hebben die snitsers tot nota de leerders in het klassement. Ja, die zakje ik weer ooier. Die zullen nou de uit en thuis op een laatste plak is. Dus hij is in je plakje op, maar zullen je gewoon helemaal haast op het laatste plak. Maar als je nou even lood op tanken, dan denk je nog 3 wedstrijden nog. Ichtenbregen, dan geven we Moon heen. En dan hebben we nog de Lemmer 2 keer. Ja, en dan zitten we dus op 6 wedstrijden en dan mag je het meeste resultaat al ook. En als je nou zoekt naar al die 16 scootjes,
dan ben er wel een hele protoscootjes die een geweldig aanloopresultaat steenhaal. Dus, De street lijkt nog helemaal liepen. juist. Maar snits krijg je ik best wel even een mentale tik, denk ik. Wat een protestsituatie, een roentje draaien. Maar dan ik helemaal geen mogelijkheid heb om nu voren te zien. Je wordt zelfs nog weer in roem terug gaan horen. Dat is Pieter. En dan zorgen we daar heel sneu als laatste de Utentus hoe de finish komen. Te volle wegen. Ja, er komt nog een jere van de regie, maar dat is een valkje volgens mij. Maar dat is toch een oemesantje. Dat is wel een, maar die is al binnen. Die is al binnen. Ja. En het valkje denkt van, wat een interessant gedoe hier. Ik kom hier ook even kijken. Ja, maar dan komen die grote scootjes wel op jou aan. Joen, hier in Sleert zal de protestcommissie nog uitspraak doen over de zaken van en Juster en van Joert. Dus we jouwen maar geen klassementonnota. Het is wel duidelijk dat we correct zijn dat een hele protestcoaches in die grote A-klasse al een minder resultaat achter de naam staan hebben. Dat houdt de spanning erin, het blijft een mooie strijd. Mijn co-commentator en waarman Elke Dijkstra zei dat het morgen op het zoeken maar bij Ichtenbregen nog wat meer wijs zal als doet we vanmiddag hier om jouw trein begonnen, want de winnen er wel wat uit. En het zou vanzelf fantastisch wijzen daar bij die vierde wedstrijd op de 5e dag van het Iepen Fries kampioenschap Scootsie. Dus is het dank voor het zien en het hartje en graag ontmoeten bij Ichtenbregen.